beetje hard, hè? Pruimen, appels en peren. Leerlingen van groep 8 van basisschool Laurijn in Filipijnen en van de Prins Willem van Oranje school in Terneuzen trokken woensdag hun laarzen aan om een begin te maken met het historisch wandelbos aan de rand van het dorp. En dat was best zwoegen in de harde grond. Heb je al een idee wat je het leukst gaat vinden in dit bos? Ja, het graaf eigenlijk. Nou, ik bedoel, er komt een uitkijkpunt, er komt een avonturenpad, er komen bloemen en bomen, er komt van alles. Ook voor kinderen, sporttoestellen. Dan het uitkijkpad. Maar wat heeft de Prins Willem van Oranje school in Terneuzen hier nou mee te maken? Nou, wij hebben dit ontworpen. We hadden eerst een heel ander idee voor de First Lego League natuurlijk. We hadden eerst het idee om een app te maken, maar toen hadden we het met de gemeente besproken. En zij zeiden dat hier in Filipijnen een wandelbos gaat worden. En toen zeiden ze, misschien willen jullie daar bijvoorbeeld borden plaatsen of zoiets met QR-codes. En dan kunnen we jullie informatie erbij doen. Hebben jullie ook een tekening gemaakt van het hele terrein, hoe het eruit moet komen te zien? Ja, we hebben een hele plattegrond gemaakt van hoe we het ontwerp in vorm willen laten brengen. Dat het duidelijk is voor iedereen wat uiteindelijk het moet worden. En was het leuk om daaraan mee te werken? Het was superleuk om mee te doen. Avontuur, geschiedenis, ontspanning en herdenking komen samen in het bos. En dat is iets waar in ieder geval de school in het dorp heel blij mee is. Ja, ik vind het een prachtig project. Ik was gisteren bij de presentatie nog in de kaaien. En het gaat er prachtig uitzien. Het is echt een aanwinst voor de gemeenschap. Hebben de kinderen van de Laurijn ook meegedacht over het ontwerp? Op school hebben we een wand gemaakt waar het ontwerp op hing. Zijn ze meegenomen in wat we gaan doen. En hebben er ook ideeën, briefjes gelegen. En er is inderdaad ook gebruik van gemaakt. Ja. Kun je een voorbeeld geven van een idee wat de kinderen hebben bedacht voor het ontwerp? Nou, een van de dingen die zij natuurlijk meteen interessant vinden is dat er ook een soort van speurtochten is. En daar zal ook in worden voorzien, meen ik. Een van de ideeën die er ook is geweest om ook midden in het historisch bos een soort van vennetje te leggen. Er is wel veel water rondomheen. Ik weet niet of die ideeën het gaan halen, maar dat zijn wel voorbeelden van dingen die zij hebben ingebracht. Ja, want ik zag ook iets met een uitkijkpunt en een speelkanon. Ja, nee, dat is helemaal heerlijk. In ieder geval voor school, want ik heb ook in het vooroverleg met de gemeente erover gehad dat we deze locatie ook heel goed kunnen gebruiken als buitenonderwijslocatie als het gaat over de biodiversiteit. En zo'n verzamelpunt of uitkijkpunt zou ook mooi als buitenleslokaal gebruikt kunnen worden om daar de kinderen te verzamelen en lessen in de natuur te geven. Ja, en uit eigen ervaring weet ik dat ik die lessen van vroeger nog steeds mezelf herinner. Absoluut, dat zijn de dingen die iedereen bijblijft. Dat zijn ook de zaken en de lessen waar kinderen naar uitkijken en die echt blijven hangen. Dus dat is echt van meerwaarde. Mooi dat we dat hier met de tijd kunnen gaan doen.